Marijn Vidder. Marijn, wat doe je precies? Ik maak een fotoserie over kinderen met kinderkanker. Ze werd uitgeroepen tot meest inspirerende jongere van het jaar vanwege haar fotoproject Stoute Cellen. Ja, Marijn, jij maakt herinneringsfoto's voor ouders en kinderen die aan kanker lijden. De 21-jarige Marijn Vidder uit Harderwijk fotografeert kinderen die kanker hebben. Een fototeam-up met documentair fotografe Marijn Vidder. Dat was nog een van mijn grote wensen, voordat ik de grens over zou gaan voor mijn Shoot with the Loco Overland Tour. Marijn is bekend geworden met haar project Stoute Cellen, waarin zij het dagelijks leven van kinderen met kanker fotografeert. Daarnaast focust ze zich ook op andere sociale projecten. Zo is ze bijvoorbeeld net terug uit Lesbos, waar ze de schrijnende situatie van de vluchtelingen in het afgebrande kamp Moria heeft gefotografeerd. Toen ik Marijn haar werk voor het eerst zag, rees meteen bij mij de vraag: wie is deze bijzondere, nog zeer jonge, maatschappelijk betrokken fotografe? Wat beweegde haar toe om al op zo'n jonge leeftijd al zulke zware projecten naar zich toe te trekken? Blij verheugd ben ik dat Marijn vandaag bij mij instapt en dat ik haar al mijn vragen mag stellen. En tevens gaan we samen wel een zeer bijzondere fototeam aan. Oké, daar gaan we. Yes! Wat ontzettend leuk dat je er bent, Marijn. Nou, ik vind het ook hartstikke leuk. Ik heb eigenlijk altijd al gedacht, als ik ooit een team-up met jou kan doen, dat zou ik wel echt heel bijzonder vinden. Superleuk. En dat echt het leuk. er dan vandaag van mag komen is wel heel bijzonder. Nou, net zoals bijna met iedereen ben ik ook met jou via social media in contact gekomen. Ja. En ik was natuurlijk meteen onder de indruk van jouw project. Want ik vind het wel echt heel bijzonder wat je maakt, wat je doet. Oh, super bedankt. Ja, het heet, nou ja, vertel zelf maar. Je project heet Stoute Cellen. Ja, ik ben 2,5 jaar geleden begonnen met fotoserie Stoute Cellen. 2,5 jaar geleden al. 2,5 jaar geleden, ja. En dat is eigenlijk gekomen omdat ik stopte met school. En ik wist niet zo goed wat ik met mijn leven moest doen. Oh. En ik dacht, ik ga niet een jaar lang als tussenjaar Netflix. Want het was wel de bedoeling, zeg maar, dat ik weer naar school zou gaan. Ja, ik bedacht eigenlijk voor een jaar. Dan was de bedoeling een soort project om een jaar te vullen. Ja. En dat werd Stoute Cellen. En in Stoute Cellen volg ik gezinnen en kinderen met kanker. Ja, maar van even een tussenjaar nemen tot aan dit project, dus daar is wel wat aan vooraf gegaan volgens mij. Ja. Want hoe kom je op dat idee? Ja, toen ik zelf in groep 3 zat, toen ik 7 jaar oud was, toen overleed een vriendje van mij aan de gevolgen van kinderkanker. Mm-hmm. En dat heeft me eigenlijk altijd een beetje bezig gehouden en ik wilde heel graag iets terug doen een keer. En toen ik stopte met school en eigenlijk zocht naar een jaar, een invulling van een jaar, dacht ik van misschien is dat wel heel mooi om fotografie in te zetten als middel voor verwerking. Mm-hmm. En dat ben ik dus gaan doen. Prachtig, echt prachtig. Maar goed, Bedankt. Maar dan ga je op een gegeven moment aan iemand vragen, mag ik komen fotograferen? Hoe kun je je nog herinneren die eerste keer? Ja, dat kan me nog heel goed herinneren. Ik had een plan geschreven, eigenlijk op papier. Oh, dus je bent echt wel En van tevoren, het is niet zomaar erin gerold, je hebt het echt van tevoren wel uitgewerkt. ik heb het wel uitgewerkt, maar ik had heel veel dingen niet uitgewerkt waar ik niet aan gedacht had. En dat is, ja, daar kom je dan altijd later achter. Dat je denkt, oh, dit ben ik vergeten en dat ben ik vergeten. Maar dat is niet zo heel nodig in het contact met de gezinnen zelf, maar wel in het contact met bijvoorbeeld het benaderen van een ziekenhuis. En bijvoorbeeld voor ziekenhuizen moet je heel veel gespecificeerd hebben, zeg maar, wat je wil gaan doen. Maar ik volgde al een hele tijd een meisje op Facebook. En ik heb eigenlijk gewoon via Facebook een berichtje gestuurd. Okay. En mijn plan opgestuurd. Een meisje wat ziek was? Of? Ja, een meisje van op dat moment 7. Ja. Met een vorm van leukemie. En ik dacht van, geen idee wat ze vinden van deze vraag. Maar ik vraag gewoon van, mag ik jullie volgen in jullie leven en overal? Ja. En dat vonden ze eigenlijk meteen al een heel bijzondere vraag. En ze waren eigenlijk meteen enthousiast. Ja, dat vergeet je eigenlijk soms wel eens. Wij zien het dan als een barrière om iemand te benaderen. Maar sommige mensen voelen zich meteen al erkend natuurlijk. Nee, maar dat is het ook. Want Ja. eigenlijk zie ik heel vaak dat het gebeurt dat mensen juist niet op iemand afstappen. Omdat ze denken, ja, maar die zit nu in een hele moeilijke periode.
Of dat het bij hunzelf ligt dat ze denken van ik weet niet precies hoe ik dat moet doen. Maar het zijn natuurlijk nog steeds dezelfde mensen zoals jij en ik. En als ik in een moeilijke periode zit, zou ik het heel fijn vinden als iemand juist je dan ook aanspreekt. Ja, zeker. Ja, mooi hoor. Nou ja, goed. Wat ik begrepen had, is dat jij eigenlijk nog niet echt fotografeerde voor die tijd. Nee. Je bent eigenlijk met dit project begonnen ook en ook begonnen met fotograferen. Ja, want het was een beetje... Ik fotografeerde al wel. Ik stond sinds 2016 al ingeschreven als fotograaf. Oh, oké. Alleen, ja, maar Dus dat... je wilde echt gewoon fotograaf worden? Nou, dat was eigenlijk een beetje als bijbaantje. Want ik dacht van, dan kan ik af en toe wel wat familiedingetjes doen. Wat gezinsshoots. En dan heb ik wat geld om daar weet ik veel kleren van te kopen. Op die manier was ik eigenlijk al een heel klein beetje in de fotografie gerold. Maar echt heel veel deed ik er niet mee. Het was een beetje hobbywerk. Ik maakte de markt kapot eigenlijk. Nee, maar echt. Voor heel goedkoop gezinsshootjes doen, weet je wel. Wat slecht. Ja, nu denk je daar wel anders over. Ja, nu denk ik daar wel een beetje anders over. Ja. Maar ja, aan de andere kant denk ik ook, het is op zich een mooie start geweest. En ik heb er heel veel van geleerd. Want ik was altijd heel verlegen naar mensen toe. Ja. En dat had ik eigenlijk als kind nooit. Maar toen ik wat ouder werd ik super verlegen. En het heeft eigenlijk echt heel lang geduurd tot ik ging fotograferen. Toen moest ik wel praten met mensen. En dat heeft er echt voor gezorgd dat ik daardoor echt wel minder verlegen ben geworden. Ja. Nou, je mag wel stellen dat het dus eigenlijk ook therapeutisch voor je is geweest. Ja, ergens wel, ja. Dat de nog maar 22-jarige Marijn een groot talent is, blijkt wel uit alle successen die zij in een zeer korte tijd al heeft behaald. Zo werkte ze 2 jaar geleden nog in de supermarkt. Maar heeft ze zich inmiddels in een rap tempo opgewerkt tot fulltime documentair fotografe voor diverse kranten. Daarnaast is ze een hele mooie reeks van fotografieprijzen verder. Waaronder Nederlands hoogste prijs voor de fotojournalistiek, de Zilveren Camera, in de categorie Documentair Nationaal. Ook werd zij derde bij de Paul Peters Fotoprijs voor de categorie Sociale Fotografie. En dat allemaal met haar allereerste fotoproject Stoute Cellen. Ze kreeg een lintje van de burgemeester van haar geboorteplaats. En ze werd uitgeroepen tot de meest inspirerende jongere van het jaar. Maar het is niet alleen Stoute Cellen waar Marijn zich voor inzet. Ze probeert ook te werken aan langetermijnprojecten in het buitenland. Hierover praten we later in het interview nog verder. Wat ik je ook nog wilde vragen, wat ik net nog in de auto nog niet heb kunnen vragen, is eigenlijk, heb ik tijdens dat ik jou volg ook wel gezien, dat er soms wel eens een kindje overlijdt. En dat er ook echt, dat lijkt me zo heftig als je dan al dat kindje al zo goed kent en de ouders, de familie. En dat je dan toch het verlies moet zien, hè? Dat zo'n kindje komt te overlijden. Het niet heeft gewonnen van deze rottige ziekte. Klopt. Hoe ga je daarmee om, Marijn? Want in dat soort situaties bedenk ik me dat het doel van het fotograferen van dat moment, dat het belangrijkste is om te doen voor mij. En dat is wat ik kan doen. Mm-hmm. Kijk, het is voor mij heel fijn dat ik dat doel heb. Want als ik geen doel zou hebben en ik zou daarbij staan, dan heb ik voor mijn gevoel niet, dan weet ik ook niet wat ik moet doen, zeg maar. Nee. En dan denk ik dat het misschien wel 10 keer zo hard binnen zou komen. Het is gewoon waar we het al eerder over in de auto hebben gehad. Als je een bepaald doel hebt waardoor je... ik moet niet zeggen dat het positief om te draaien is en overlijden. Maar je kan iets doen, zeg maar. En dat maakt dat het heel goed te doen is om daarbij te zijn en om dat te kunnen bieden. Ja, ik heb die beelden gezien. Ik vond dat wel echt heel pittig. Maar blijkbaar heb je een knop gevonden, die zet je dan op dat moment uit. Ja, en ik dacht eigenlijk ook... Kijk, in het begin... Ik dacht eigenlijk ook dat die dagen ook heel moeilijk zouden zijn. En alleen maar zwaar en verdrietig. Maar al snel kom ik erachter dat er op zulke momenten juist grapjes worden gemaakt. En juist wordt er ook gekeken naar een bepaalde luchtigheid. En in die zin vind ik het heel mooi om te zien hoe verdriet en hoe liefde zo dicht bij elkaar komen op dat moment. Mm-hmm. Het is een enorme rollercoaster aan gevoelens. En juist dat ligt zo dicht bij elkaar. Yeah. Ja.
liefde en verlies. Ja, dus op dat moment kon je het daardoor juist dragen, zeg maar. Ja, dat zijn eigenlijk hele intense momenten, maar zowel positief als negatief. Hoi lieve Marijn, ik vind dat je super mooie foto's maakt en dat je super lief bent. Hoi Marijn, ik vind het altijd super leuk als je van mijn foto's maakt. Hoi Marijn, ik vind het heel leuk dat je foto's voor me maakt en ik vind je foto's heel mooi. Je bent de beste. Doei! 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 Zie echt cool! Ja, je gaf net aan dat je ook wel eens af en toe ervaart dat je een beetje depressieve gevoelens hebt. Klopt, ja. Dat heb ik eigenlijk al sinds mijn puberteit. Ja. Dat sinds ik 13 ben of zo. En dat gaat in fases, in periodes. Dat is soms heel lastig. Ja, wij zijn erachter gekomen dat wij ook alle twee dat ADD hebben, hè? Ja, we hebben alle twee ADD, ja. En bij mij gaat dat ook gepaard met emotionele schommelingen. Dat merk ik zelf ook. Ja, precies. En dat is met name omdat mijn hoofd dan altijd heel erg druk is en dat kan ik dan soms niet goed filteren. Ja. Maar ervaar je dat ook zo? Dat het door de drukte in je hoofd komt? Nou, het zijn periodes van, zeg je dat, een paar maanden, soms een maand of zo. En dan voel ik me gewoon, heel down, depressief. Maar dat is niet dat ik mijn werk nog niet kan doen of zo hoor. Ik ga dan gewoon verder met mijn dagelijkse routine. Alleen soms wat minder gelukkig dan normaal. Ja. Maar heb je dan geen zin meer in het leven? Ben je futloos? Ja, dat gebeurt wel eens, ja. Maar niet standaard, zeker niet. En het is ook niet dat ik de hele dag zo rondloop of zo. Het is niet dat ik ook niet wil of... Kijk, ik ben nog best wel jong. Ik heb nog heel veel tijd om daar ook aan te werken. En om mezelf beter te leren kennen. Ik vind het heel interessant ook om mezelf te kennen. En als fotograaf werk je veel alleen. Dus in die zin kom je ook heel vaak jezelf tegen. En dat vind ik ook heel interessant. Ja. Maar weet je Marijn, ik moet altijd bij jou denken omdat ik je al 2 jaar volg, misschien bijna wel 2,5 jaar volg. Dat jij je natuurlijk ook echt heel vaak bevindt daar waar heel veel verdriet en ellende is. Mm-hmm. Heb je het idee dat dat ook invloed heeft op jouw stemmingen? Nee, ik word eigenlijk juist heel blij wil ik niet zeggen, dat is misschien een verkeerd woord, maar ik word er heel gelukkig van om dingen die heel heftig zijn, om die om te zetten in iets goeds. Om daar iets mee te doen en om daaraan bij te kunnen dragen. Daar word ik eigenlijk heel... Dan heeft het zin of zo voor mijn gevoel. Ja. Niet dat als ik dat niet doe, dat ik dan geen zin heb. Dat geloof ik nou ook weer niet. Maar dat komt wel heel depressief over. Alleen, ik heb het gevoel dat maatschappelijke issues om die op die manier te kunnen laten zien. Om het een bepaalde podium te bieden. Maar ook om heel concreet om dingen te veranderen. Zoals toen ik werkte in het Centrum voor Straatkinderen in Moldavië. Daar heb ik dus 5 jaar aan gewerkt. Om dat zo heel concreet te zien hoe levens in een korte tijd kunnen veranderen. Om daaraan bij te kunnen dragen, dat voelt voor mij gewoon heel, heel fijn. En natuurlijk kom je in heftige situaties terecht en zie je ook veel heftigheid. Maar juist dat omzetten naar, maar wat kan ik daaraan bijdragen om het beter te maken, dat zorgt ervoor dat ik het juist heel graag doe. Ja, ik herken dat. Dus in die zin kan je nog zo'n rotdag hebben, maar op het moment dat jij dus iets kan doen waar je zingeving in vindt. Precies. Ja, is dat eigenlijk jouw medicijn? Is het. Ja. Dat is het, ja. Ja, mooi. Dankjewel dat je
met mij hierover wil praten. Ja, tuurlijk. Dat is Ik denk dat hartstikke... heel veel mensen hier last van hebben, maar niet Ja, en over te praten. ja, maar ik vind juist dat er zit zo'n groot taboe op in die zin dat mensen zich daarvoor schamen. En, maar ik geloof en ik weet ook dat veel mensen er zeker last van hebben. En zeker in het fotografiewereldje is het allemaal een beetje groot houden, weet je wel. Ik weet niet, ik denk dat mensen ook bang zijn soms om klussen te verliezen daardoor als ze zich kwetsbaar opstellen. Maar ik denk juist dat er kracht kan liggen in kwetsbaarheid. Zeker, zeker. Ja, nou, ik heb aan jou gevraagd of je bij me in wil stappen. Dat ik je ergens mee naartoe wil nemen. Oh ja? Ja. Normaal gesproken ga ik natuurlijk altijd shooten met de fotograaf die ik ontmoet. Ja, precies. Maar ik heb er heel bewust voor gekozen om zeg maar niet aan jou te vragen of ik met je mee mag naar een van de kindjes van jouw project. Vind ik, het is jouw project en het is een heel integer project en ik vind niet dat we daar met allemaal mensen tegelijk moeten gaan komen, eventueel cameramensen. Het moet van jou blijven, jij hebt die band met die kinderen en dat moet gewoon van jou zijn. Maar ik had wel zoiets, oké, wat gaan we dan doen? Eigenlijk, je bent natuurlijk heel erg meteen, op jonge leeftijd ben je documentair gegaan. Klopt. Daar heb je je helemaal in ontwikkeld. Goed, je zit heel erg in de journalistieke hoek. En eigenlijk heb je dus nooit echt bijvoorbeeld in een studio gefotografeerd. Met flitslicht en... Nee. Nou, ik heb dat dan wel eens gedaan, maar niet heel vaak. Dus het leek mij superleuk om dat samen te gaan doen. Echt leuk. Ja, echt hè? super. Ja, vind ik echt leuk. En nou heb ik echt een fantastische portretfotograaf, een fine art portretfotograaf, bereid gevonden om ons te ontvangen. En zij gaat ons vandaag een mini-workshop geven. Echt super leuk. Met alles Ik vind dat echt leuk. Dus alle facetten komen aan bod. Zij heeft een model geregeld, weliswaar ook een heel speciaal model. Oh ja? Ja. We gaan ook elkaar fotograferen. Leuk. En spannend. Dus jij mag mij fotograferen en ik ga jou fotograferen. Ja. En ik denk dat Anne ons ook wel even vast wil leggen, want er moet natuurlijk ook een team-up foto komen. Hey, hallo. Leuk dat jullie er zijn. Wauw, kijk haar nou. Ja. Prachtig. Hoi. Ja, dit is Sanne. Ja. Hallo. Heb ik helemaal niet. Hoi, Marijn. Hey Marijn, dus we hadden in de auto had ik al een beetje aangegeven dat Anne ons deze mini-workshop gaat geven over de studiofotografie. Wij gaan elkaar fotograferen, dus jij mij, ik jou. Prettige wedstrijd. Dat is hartstikke leuk. Maar er komt nog een model. Ja. Anne? Ja. Nou, volgens mij iemand die jij ook al best een poosje kent. Oh ja? Ja, Eva. Oh, wat leuk. Ja, die dat komt vind straks ik met echt haar superleuk. ouders. Ja. Echt heel leuk. Sanne gaat daar straks echt een prinses van haar maken. En dan is het de bedoeling dat jij vooral echt hele mooie foto's van haar gaat maken, denk ik. Ja, Ja. dat is Leuk. Ja. En wat mij wel heel leuk daaraan leek, is dat je er ook nou eens een keer op een andere manier kunt fotograferen. En meestal is dat natuurlijk toch in haar thuissituatie en ook wel als ze ziek is. Ja. En nu gaan we er helemaal Ja. een prinses laten zijn. Ja. Ja. Super top. En dan mag jij vastleggen. Leuk. Ja. Ja. Echt heel leuk. Ja. Hey, hallo. Zullen we eens met die beginnen? We kunnen, weet je wat we ook kunnen doen? Even zullen we een paar jurkjes doen. Ja, dat is wel een goed idee, volgens mij. Ja, goede keus, Eva. Mooi.
eerst eens even kijken of je wel mooi in het licht staat. En ik heb nu f5.6 en de flitser staat op 8. Oh, super. De ketting die Eva draagt op de foto die Marijn net heeft gemaakt is de Kanje-ketting. Deze is er voor kinderen met kanker. Iedere kraal heeft een andere betekenis. Zo heb je bijvoorbeeld een kraal die staat voor elke operatie die een kind heeft gehad, een kraal voor elke chemotherapie, een kraal voor iedere injectie. In totaal zijn er 43 verschillende kralen die in de vorm van een ketting het persoonlijke verhaal tijdens een behandeltraject van een kind met kanker vertelt. Elke ketting is dus uniek. Eva's ketting is 5 meter 85 centimeter lang. Gelukkig heeft Eva in juli dit jaar te horen gekregen dat ze schoon is verklaard van de zeer zeldzame vorm van kanker die Ewing-sarcoom heet. Inmiddels gaat het hartstikke goed met Eva en dat is op zijn zachtst gezegd een godswonder, want er is nog maar heel weinig bekend over deze ziekte. Er is daarom nog veel onderzoek nodig om ook andere kinderen te kunnen genezen. Dit is de reden dat Eva's ouders de stichting Ewing-sarcoom hebben opgericht. Zij proberen nu zoveel mogelijk bekendheid te krijgen en uiteraard hopen zij veel donaties te ontvangen voor dit ontzettend belangrijke doel. Leuk om te weten is dat de foto van Eva op het billboard wat nu langs de A28 staat, is genomen door onze lieve Anne Weininger. Is het geen plaatje? Heb dan de zilveren camera gewonnen en ik ben eigenlijk super benieuwd, hoe is het leven na het winnen van zo'n grote prijs? Eigenlijk wel een beetje zoals daarvoor. Het enige wat ik er wel echt aan over heb gehouden, wat heel belangrijk voor mij was, is dat ik een nieuw project ben gestart. En ik fotografeer nu zeg maar emigratie. Ja. En met name de verscheurde gezinnen. Dus bijvoorbeeld dat het kind nog in Oost-Europa woont en hun ouders zijn of haar ouders alleen via Skype kent. Omdat die ouders in het buitenland wonen en werken. En ik wilde het project heel graag maken. En ik was er in november mee begonnen, maar toen weer mee gestopt. Want ja, geen geld en lastig. En toen kwam er een museum in Nijmegen. Het Van Lindenhout Museum. Ja. En die heeft uiteindelijk aangeboden om mijn project te financieren. Yes! En te kopen voor in hun museum. You go girl! Dus ja, dat is echt wow. Iets wat me opgeleverd heeft van het winnen van de zilveren camera. Wauw, dus dat is wel echt te gek. Ja. En hoe ga je dat aanpakken? Ga je binnenkort naar Roemenië? Momenteel is het best lastig natuurlijk met corona. Ja. Maar ik hoop wel dat ik in september of oktober mijn eerste reis kan doen. Wauw. Ja. En dan? Hoe kom je dan bij die mensen terecht? Mijn eerste reis is in samenwerking met een fixer. Yeah. Dus dat is iemand die lokaal eigenlijk de verhalen voor je opzoekt. En ook heel met vertalen, met al het regelwerk eromheen, de productie zeg maar. Oké, en heb je die al gevonden? Ja, die heb ik gevonden. Ja. Dus alles is eigenlijk al gepland. Je moet alleen nog een beetje goed licht krijgen van je kunt gaan. Ja, en dat is natuurlijk een beetje onzeker nu tijdens de coronatijd. Zeker. Ja. Hey, en als het gaat om de toekomst, hoe zie jij jezelf? Waar sta jij over 5 jaar? Door het project Stoute Cellen heb ik eigenlijk ook ergens een beetje geleerd om niet te veel te plannen. Nee. En om heel erg bezig te zijn ook met de dag. Natuurlijk heb ik wel dromen. En een van die dromen is natuurlijk om mijn geld helemaal te kunnen verdienen met documentaire fotografie. Omdat ik het op die manier ook kan financieren en daardoor verhalen kan vertellen die ik belangrijk vind. Mm-hmm. En mensen die geen stem hebben of nog geen stem hebben om die een stem te kunnen geven. Ja. En dat vind ik heel belangrijk. Heel mooi.
Heel mooi. Dus daar wil je eigenlijk wel op blijven focussen. Ja, heel graag. Daar wil je voor leven. Daar wil ik heel graag voor leven. Ja. Ja, mooi. Je bent een bijzonder meisje. Marijn. Dankjewel. Ja. Mooi. Kijk me toch eens. Dat is toch te gek, wat leuk. Nou, lieve Anne en lieve Sanne, ik wil jullie echt ontzettend bedanken voor deze fantastische dag. Alle energie door elkaar, ik werd er echt heel gelukkig van. Ik weet niet hoe dat voor jou is. Ja, ik werd er ook heel blij van. Het was echt zo'n leuke dag.